De eerste vakantiedag in Friesland en de eerste mooie fort. Wat is er dan leuker om even te zien bij de natuurcamping in Kalmerpomp? Mooie fort. Majaten. Ja, er zijn minder uitzichten om wakker bij te worden volgens mij, of niet? Het kan minder, ja. We zijn heel tevreden hier. Ja, we zitten hier op natuurcamping. Waarom specifiek de keuze voor een natuurcamping? We waren hier al 2 jaar geleden. We hebben kleine kindjes. Het is hier heel gericht op kindjes. En het is heel ruim hier op de camping. Je hebt de natuur. Je zit hier heel rustig. Daarom deze camping. We wilden gewoon een rustig plekje eigenlijk. Ja. Ja, en omschrijf het dus. Wat is hier allemaal te zien? Heel veel niets. Vooral koeien, gras, water, ja, kano's. Ja. Maar waarom dan specifiek de keuze voor een natuurcamping en niet een gewone camping? Ik wilde eigenlijk een wat kleinere camping, dat vond ik belangrijk. Wat kleiner, hier zijn een stuk of 20 plekken geloof ik. En plek voor de kinderen om te spelen, dat was eigenlijk het belangrijkste. Ja. De kinderen vermaken zich hier wel. Ja, precies, die vermaken zich heel goed. Ja.